Brân van de Moorn op basisschool De Sprong in de Ljouwerterwijk Techem. De brân ontstie bij een lampe in het plafond. Alle bern moesten uit het schoolgebouw. De brandwacht kon het vuur gauw blussen en zou slimmer voorkomen door een paar platen van het plafond los te heljen. De gemeente De Frieske Marren leidt hem erbij del dat er geen aquaduct komt in de Roenwei van de Lemmer. De gemeente woe een aquaduct omdat de Roenwei met de bregen Simmerdijs heel drok is. Maar de provincie had orenplan om de problemen met de N359 aan te pakken. Op het Haatveld en een van de orenvelden van de Drachtster Boys kan voor eerst net spelen worden. De voetbalclub had op een nijlijst van larven op de velden, die de wattels van het gas opfretten. De Drachtster Boys hadden een probleem om het wedstrijdprogramma rond te breiden. De grote Picasso-uitstalling die het in het museum Drachten te zien wezen zou, gaat net terug. Directeur Paulo Martina kwam erachter dat het gaat om reproducties die het uit een boek knipt binnen en daarna inlisten. Martina jouwt dat het te volle vertrouwen had in de samler die het werk van de Spaanse kunstenaar aanbeen hier. Joen en vannacht zit er een hudde zuidwestenwind met rein- en tongenbuien. Morgen is een protte rijnwetter en het wordt dan 19 graden.